Vandaag in Limbourgeois. De enige concerten van André Rieu in 2021 in Lissabon. Ja, dan was het na 600, hoeveel dagen ook alweer, dat je dan toch eindelijk kon gaan optreden? 630 dagen, ja. Pierre die had dat uitgekregen toen we daar in Lissabon waren. Ja. Ik zeg, wat, hoeveel? En met iedereen zeg ik 18 maanden of zo, maar 630 dagen, dat klinkt... Dat is heftig. Klinkt nog veel meer, ja, dat was ook heftig, ja. Ja. Het hele ding was ook heftig. En was het, ja, ik zou bijna zeggen tot een paar dagen van tevoren nog onzeker of het wel doorging, of is dat altijd wel redelijk safe dat was geweest? zeker. We hoorden wel ineens een week van tevoren, het is met mondkapjes. Ja. Ja, oh, nou ja, dan maar mondkapjes. Dus hebben we even bedacht, hoe doen we dat? Want je weet hoe wij opkomen, hè? Ja. Ja. Ja, oh ja, dat kan niet. Dus allemaal mondkapjes op en een handje geven gaat ook niet. Dus Pierre kwam ineens met zijn hele grote plastic hand. Ja, iedereen begreep dat meteen. Het zag er ook leuk uit. En toen kwam ik op de bühne en ik wou ook gauw alles af. Ja. En toen gingen we verder. Ja. Maar het publiek heeft daar de hele avond gezeten met 12.000 mondkapjes. Ja, want ik dacht nog van, daar wil ik wel even bij zijn. En wat mij dan toch in positieve zin verraste, was dat er eigenlijk praktisch dezelfde sfeer was met mondkapjes. Helemaal dezelfde sfeer. Ik kon me dat eigenlijk niet voorstellen van tevoren. Ja, nee, ik ook niet. Maar dat was voor mij ook de eerste keer. En ik denk voor de mensen ook. Ja. Dat ze deden het allemaal heel gedisciplineerd en accepteerden het gewoon van elkaar dat ze daar zo zaten. Ja. En voor mij was het ook alsof er niks gebeurd was. Ja. En dan het is geen zaal, het is een soort overdekt stadion met 12.000 plaatsen en dat 4 dagen lang. Dan is er geen 1,5 meter, dat was er niet, maar wel de mondmaskers en de QR-code. Ja. En ze zaten en de test, geloof ik, ja. En de test. Dat is 3G. En ze zaten met een vaccinatiegraad van 97%. Ja, precies. Bijna iedereen is daar gevaccineerd. Ja, daar zie je wel dat je wat kunt doen natuurlijk. Hè. Natuurlijk, als je het maar allemaal doet, dan gaat het leven ook min of meer gewoon door. Ja, want ik ben nog de stad nog in geweest en de restaurant en alles. Alles was open. Ja, alleen maar wel gedisciplineerd. Ja. Dus het kan gewoon. En je kwam daar op van achter door de gangen zo. En goed, dat doe je altijd zo. Maar ik kan me voorstellen dat dan na die dik 20 maanden, dat toch net nog weer even anders voelt. Want, wat dacht je? Ja. Ja, we waren doodzenuwachtig. Ja, tuurlijk. We hadden goed gerepeteerd, we kenden het programma, we hadden een nieuwe pianist, we hadden een nieuwe soliste. Maar het ging allemaal perfect. Perfect. Maar ik was wel zenuwachtig. Toen al af, want ik denk, vroeg of laat moet hij wel wat gaan zeggen over de situatie. Hè? Nee, want ik had, Marjorie had een tekst geschreven die ik dan
Ik zei tegen haar, moet ik die tekst? Ja, dat gaat nooit lukken. Ik begon al te huilen toen ik hem voor de eerste keer las. Ja. Dus ik zeg, dat ga ik niet doen. Ik zie wel waar ik het in het programma doe. Ja. En dat was ook maar goed, want als ik daarmee begonnen was... dan had je kunnen inpakken. Ja, nee, nou, dat ging niet. Nee, en nu deed je het een beetje vlak voor de toegift eigenlijk. Ja. Hè? Ja. This whole pandemic time was terrible. It was 630 days without giving a concert. But all this time you sent us lovely letters and emails. And with these letters and emails you supported us a lot. En die sfeer die was heel goed en heel warm. Is dat al lange tijd dat je ook in Portugal zo populair bent? Of is dat een land wat pas zoveel jaar later erbij kwam? Hè? Want het gaat met land ik ben daar al heel lang populair. De vorige keer zijn we daar naartoe gegaan. Voor de eerste keer? 1 concert voor de eerste keer. 1 concert, 2 concert, 3 concerten. We hebben 13 keer diezelfde zaal gevuld. Dus, dat is flink. Ik weet niet hoeveel mensen er waren. 13 keer 12.000, hoeveel is dat? Ja, heel veel mensen. Ja, dan kom je rond de 150 zit je dan. Ja, dus dit was de tweede keer dat we teruggingen. Dus midden in de corona vond ik het al knap dat we er nog 4 deden. Ja, zeker. Ja. Nee, en de sfeer was bijzonder aangenaam. Maar hoe was het weer om ook met je hele club samen te zijn, ook na afloop? Hè? Want dan was het ook een extra uitbundige stemming en de begonnen dat voor je te klappen. Ja, want het eerste concert was een... ik kwam na het concert kwam ik in de catering en toen hebben ze wel een minuut lang voor me geklapt. En dat was heel emotioneel, ja. En toen zijn we naar het hotel gegaan en toen zijn we naar de bar gegaan. Kan ik me nog herinneren, ja. En ik was kapot, ik was echt helemaal kapot van al die voorbereidingen en die zenuwen. Dus ik ben gauw naar bed gegaan, Marjorie ook. En toen heb ik gehoord dat het orkest nog even is doorgegaan. Dat kan ik bevestigen, ja. Oh, jij was er ook bij? Ja, uit solidariteit. Ik snap het uit solidariteit. Maar jij hebt wel je vlucht nog gehaald. Dat wel.